Het pand stiert deuntje in de verbaande gebouwen om. De winkel zelfs is net verbaand, maar er is wel een protte reken en wetterskeer. De inventaris is nou verhuizen naar een loods in Dokkum. Ja, ik vind het wel heel gek. Sommige dingen zien er nog aardig uit, maar als je dan dichtbij kijkt, dan zijn ze toch kapot of nat of gescheurd. Of nou ja, je hele inhoud, je hele winkel in een paar dozen. Nou ja, we hebben het allemaal zelf gemaakt. Er zit veel liefde in. En mijn man heeft het allemaal zelf gemaakt. En we wilden een bepaalde sfeer met de winkel uitzonen. Dat is heel goed gelukt. En dit is je sfeertje wat er overblijft. De Talverlantaarn is een bennenboekenwinkel. Maar of die boeken nog te verkeerpjen binnen, is nog een grote vraag. Het moet smetteloos zijn. Hè? Kinderboeken die kun je niet als half beschadigd verkopen. Dus daar vinden we een oplossing voor. Dus ik hoop dat met verven dat een gedeelte van de kasten allemaal weer te redden is. En de boeken kunnen we weer kopen. Dus dat komt allemaal weer. Voorlopig kan men niet terug in het pand. En dat houdt in dat we dus een oplossing moeten vinden, een tijdelijke locatie. Of kijken dat er snel het pand opgeknapt wordt. Maar dat weten we nu nog niet.